Bij de gemeente Amsterdam is een wel heel bijzonder verzoek binnengekomen. Iemand wil een torenhoge windmolen laten plaatsen aan de grachtengordel. En niet zomaar ergens aan een van de grachten, maar in de tuin bij voormalig politicus en aanvoerder van het klimaatakkoord Ed Nijpels. En dat is serieus bedoeld, zegt initiatiefnemer Kees Pieters. Hij is de grootste enthousiasteling over windmolens. Kijk, er zijn ook windmolens die worden bijvoorbeeld gepland in de Veenkolonie of in de Rijnmond. En daar is heel veel weerstand tegen. De regering heeft ook gezegd, je moet ze plannen daar waar de weerstand het kleinst is. Er moet draagvlak voor zijn. Nou ja, dan moet je ze niet daar neerzetten, maar dan moet je ze neerzetten in een gebied waar mensen stemmen op partijen als GroenLinks of D66. Daarbij ben je verzekerd van draagvlak.